De zonne hier het weer dreig, maar dat past ik wel een beetje bij de tijd van het jaar. Bewolking, vochtig waar en toch kan die zinnen er dan uitentrog eens even bij komen. En de wind, nou, die weer van de middag nog matig en vrij krachtig in het kust- en watergebied. En dan nou op naar de komende dagen. De warmte bloedt, want we zitten de komende dagen 3 en 4 graden boven gewoon. En dat bedoel ik maar dat het dus echt warm is voor de tijd van het jaar. Joen en vannacht al. Temperaturen tussen de 10 en de 12 graden vannacht. Verder is bewolking. Ik heb een aantal opklarings, tijdelijke opklarings. Misschien een spatje ruim, stelt neer het voor. En de wind uit zuidelijke richting waai. En die is matig en vrij krachtig. Kan niet watergebied nog wel eens een wat sterker wijzen. Dan zetten we terug naar morgen. Ik heb een dag met bewolking, misschien een beetje ruim. Maar de zinnen kan er ik nog eens even terugkomen. De grootste kans op zinnen is in de midden voor het westen, het noordwesten en het watergebied. De temperaturen zijn 15 graden. En de wind, nou, die zal matig wijzen, want vrij krachtig. En die neemt letter op het dag en komt uit zuidelijke richting waai. Manje, tiesje en maandje. 3 droege dagen steeds maar. Of het zo'n licht buikenwezen maar dat stelt ik niet voor. De zinnen stelt wel meer voor. Komt er meer en meer terug. En de temperaturen zijn nog altijd heeg. Zijn 14 of 15 graden. Maar vooral op Azië de wat legere temperatuur, 14 graden. De nachten duw ik warm van de tijd van het hier. En hoe het verder komt, dat een beetje. We met de manje. Maar weer even in het waarsje.